artiesten en al onze medewerkers mogen wij u van harte bedanken voor uw komst, maar zeker ook een heel groot compliment maken. U was vanavond voor ons een fantastisch publiek. Dank u wel. Dames en heren, tenslotte hebben wij allemaal nu nog maar één vraag. Wat vond u van onze show? U mag gaan staan, klappen, stampen met de voeten. Want als u echt heeft genoten, laat ons nog maar één keer horen. Dankjewel. Dames en heren, als het zo is, alsjeblieft, zeg het voort, zeg het voort. Nog tot en met volgende week zondag zijn wij te zien hier bij u in Kerkrade. Wij zeggen bedankt voor uw komst, een heel fijn weekend alvast en graag tot ziens in het Nederlands kwaliteitscircus Maximum.